Ja, dat is daar. Hier heb je maar geen meisje, hier aan de bos in hetzelfde. Hier. Die jongen, dat is geen kiekjes worden. Geen kiekjes worden hier. Dat heb ik hier in mijn thuis niet. Dat is geen kiekjes worden hier als ik eerst draaien. Laat ik het nemen de bak. Tegen de bak. Dat is het rijden. Die jongen. Ja. Met de huisje. Ja, we nemen de bak. Met de huisje. Ja, je ziet het niet. Zo, dat is goed. De kant zit goed. De kant zit niet. Die afstand rijden. Kijk goed, hè, kijk goed. Goed, kijk er gewoon goed omdraaien. Opletten dat we goed omdraaien. Andersom misschien. Even afleggen. Zet helemaal niet goed. Even aanpakken. Pakken we even ervan aan. Die kijk goed aan, want deze boven is beschadigen. Dat ook. Beschadigen deze. Even afpakken. Pakken we ervan af. Dat is niet goed. Ja, wacht even. Ja, tussen bovenin zijn het goed. Kijk. Ja. Wel steek wat er doorheen past. Ja, moet er even in. Maar we moeten even later nog een doen. Nee, die gewoon eronder. Die leggen we eronder. Dat ijsje nog wel. Ja, het ijsje. En dan heb ze weer het verkeerde fruit. Super. Dankjewel man. Dat is het hele lief. Zo, dat werd het ook zo aan. Die moesten de man...